Als je bij nacht bij een bepaalde score waarvan je weet dat die leeg staat en je zorgt dat toch mensen autootjes heen en weer rijden, ja, dan kennen het wezen dan dat er wat te rijden is, meld het gewoon even aan de politie. Toch dat dan gewoon, ze helpen machinaal om de boel veilig te houden. Want aan de ene kant wil je misschien je boorman net verlinken, dat snap ik heel goed, of iemand die je misschien wil kennen. Maar denk erom, die drugs, die rotzooi, die maakt het wel jouw been en die van andere mensen hartstikke kapot. Dus daar moet van machinaal wat ontwaan. Dat kennen we net alleen maar aan de politie letten. Een duidelijke oproep van burgemeester Johannes Kramer naar aanleiding van de startbijeenkomst Veiliger Boetengebied. Onder leiding van het Centrum voor Criminaliteitspreventie en Veiligheid willen de gemeenten, wat is Friesland en Dantemediel, de zware criminaliteit een stap voorwijzen. Eigenlijk hebben wij al meerdere projecten in het land draaien. En we hebben eigenlijk tot nu toe inderdaad in de veilige buitengebieden waar we aan het draaien zijn, al gemerkt dat er nieuwe verbanden ontstaan, nieuwe platform inderdaad verder uitgebreid is, nieuwe lijntjes zijn, mensen elkaar makkelijker weten te vinden. En daardoor inderdaad ook gewoon bewuster zijn, makkelijker signaleren, makkelijker melden. Dus ja, dat is inderdaad al heel effectief. Het Boetengebied maakt toch onder andere een intensievere gearworking tussen bewoners, ondernemers, politie, brandwacht en gemeente veiliger worden. Voor Elsenien. In de regio binnen al verskate drugslabs oprollen. We hebben natuurlijk een stikmenige, toch wel stevige drugszakenhand bij u in de gemeente. Wanswerd, Janem. Ja, en dat gaat net om lietse dingen. Hè. De zwiebertje romantiek ben wel lang voorbij als het gaat om criminaliteit op het platteland. Nee, in Kostertille worden Mexicanen oprollen. Breaking Bad in de polder. Dus we hebben hier zwieren internationale criminaliteit die het loert op het boetegebied. En dat zo stil mogelijk en zo onzichtbaar mogelijk zijn gang in wil. Tegelijk hebben we natuurlijk ook andere criminaliteit in ons vermidden. Die misschien wat minder internationaal is, maar wat dichterbij komt. Dus ja, er gebeurt heel wat. En als we naar het boetegebied zullen we een green gebied wat een beetje leeg is, wat net volle mensen binnen. En we denken, oh, niks te redden en we rijden terug. Maar dat is dus net zo. En daar maar we wacht op wijzen. Wat ben dan de signaal? Waar maar we op letten? Wat valt op? Wat kunnen we melden? Waar kunnen we wat ontwaan? Nou, dat we daar meer alert op binnen mogen. In het aankomende jaar worden al de eerste resultaten verwachten.